En laten we eens even zien hoe mooi, want dat gaan we dan net zien, hoe mooi dat Marianne en Yvonne binnen. Wauw! Nou, het podium staat klaar, ze komen er haast door. Die staat de trap in. Ze hier haast op beginnen, maar er is iets uit. Dus ze maakt een extra span, maar ze beginnen haast. Hey, goeiedag, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Van Joet, iets heel erg leuks. June is de release day datum Jonne van de nieuwe cd van Balders Droomar. En dat is echt te gek. Ik ging heen met Marianne en met Yvonne. En we hebben besloten dat we in tenue gaan. Ik hier hem al wat klein schilderen. En we gaan dus echt in klein die ik broekt ha in redbad. En ik ga in deze blauwe outfit. Dus ik zal me aan even omklaaien. In make-up en het hier even zoals. Er zit een verhaal achter. Die klein komen uit het theaterstuk Redbad. En Balders Droomar hier, die had bepaalde versjes uit van hun ouders cd daarin broekt. Waaronder Hadegrims Verdriet. Ik ga hem al even kleerstingen. Dus ik laat hem zo even zeggen. De zanger, Sjoerd, en de drummer, en nog de gitarist, die dienen echt mij aan het theaterstuk Redbad bij u in de theatertuin. Dus het is wel heel mooi. Ze hadden van in Veske gaan ze een clip die maken met al die beelden uit dat theaterstuk. Ik zie hem even een liedje zien van Hadegrims Verdriet. En dit is wel grappig, want je ziet de Frieske en Engelse ondertiteling bij. Ik ben Hadegrim. Sommen van de Engels. Ja, en dit is dus bij u in theatertuin spelen en aan het leren we waarom. Sommen van alle deelers kringen. Zo, dat is nu stalken. Dus fakkels met machine. En dus een beetje van dat soort kleding gaan wij van Jonne kennen. Ik had de blauwe outfit, dat is eigenlijk van de mem van Redbad. Die had dat al gehoord. Dus ik ging Jonne als de mem van Redbad naar de release party van de nieuwe cd van Balders Droomar. Ik zal me even omklaaien. Ik zou zeggen via te abonneren en te liken. En ik neem je Joet bij mij. En deze keer een beetje mij een Balders Droomar sfeer. Nou jongens, ik ga me omturnd. Check. Mooi riemke zo. En de luxe kettingen en het goud. Kraagje. De mouwen. Heel koninklijk toch? Ik zal even mijn make-up en mijn hier nog doen. En dan ben ik er aan klaar voor. A few moments later. Hey Jiske, komt even op visite. Wat gezellig. Wat vies van mij? Vies me wel leuk? Bruin nu. Kameraad. En het hier doe ik zacht denk ik. Nou, er zit op zich wel wat krultjes in, dus dat leeuw ik wel. Ik zal nog even zien of ik het kroontje bol of net op doe. Twijfelgevaltje. Ik zal even zien hoe het staat. Ik vind het op zich toch wel leuk staan. En dan maak ik een keer een kroontje op natuurlijk. Hè? Dus ik denk dat ik het gewoon dwang heb. Nog een beetje de kuif wat in de midden. Wat vind je? Dwang? Get dat allemaal, hè? Goud, jurk, blauw, kroon, hier omheen. Nou, ik denk toch geen krooncheck. Je ziet zwaan gaan. Oh, wat sneu nou. Nou, ik krijg correct bericht dat de vrouw jek gaat kleren binnen. Dus ik zal nog even de cape aan. Tadaa. Dat is toch wel heel mooi, hè, die cape nog goed. Ik voel me heel koninklijk zo, jongens. Nou, ik ben er wel klaar voor. Nou, vrouw, hebben de zin in? Absoluut, zeker weten. Ga je maar wat versjes jet? Ja, ik had de oude cd nog even rondzetten. Dat is toch wel mijn favoriet. Dus ik ben heel benieuwd dat deze wel favoriet wordt. Ik ga zo al in een bos van die P&P naaien noemen ze het. Oké. Fijn. Ook wisten ze al wat. Ja. Nou, ik film je wel wat overdressed, Jamek. Yes. Maar wel even wennen. Maar, was een idee wie dat? Ja, ik heb maar hier wees. Wij zullen op naar Drachten. We hebben heel nieuwsgierig, maar Balders Droomar kende wordt het een hele mooie, prachtige Jonne. En we zullen het zien. We nemen je maar. En we binnen bij
Iduna. De vrouw, je ziet je even nu tickets op. Hopelijk is dat al heel goed. Hier maar we naar binnen, jongens. En maar eens even zien hoe mooi, want dat gaan we dan net zien, hoe mooi dat Marianne niet vonden binnen. Wauw. Ja, super. Ja, mij we erin. Alsjeblieft. Kennen we je een beetje. Kunnen we nog maar. Dank je. Zie je nu? Oh, al je coole merchandise. Ja, maar Als ze wat verkocht, Tetje. Hoi, wat best mooi. Tetje komt er aan, de zus van Sjoerd, de zanger van Bovensdal. Nou, maar Suze. Hoi. Hallo. Ziet er mooi uit? Ja, zo ik. Fantastisch. Ja, we zijn er toch eens best. Echt een reunie, jongens. Nou, het podium staat klaar. Ze komen er haast door. Wie staat de trap in? Ze hier haast op beginnen, maar er is iets uit. Dus ze maakt een extra span, maar ze beginnen haast. Dus let's go! Dit is hem, toch? Dit is hem, hè? Dit is hem. Maar even backstage. Even jaren hoe het horen en even vertellen wat wij ervan vonden vanzelf. Dan kan ik gewoon hier zitten. Mag ik bij hem zitten? Deze waar je maar Onke, wat ik naar komen. Onke? Onke die valt haast om, dus let Oh, niet zeg maar, maar. ja, ook man ding. Die gaat alleen maar krommels. Zeker. Ga nou wel ervaren. Allereerst, Tierentafel is een schitterende jongen, wat machtig mooi. Oké. Oké. Kom, stel dat Het idee van Marco wie, ik ga naar je hinnen en ik hou me weg. En een kader dat er door dicht. Ja. Kom maar. Ik wil direct door. Oké. Maar wat super te gek. En ja, natuurlijk kennen wij de nummers van het eerste album perfect. Maar ik kijk zeker ook van je nieuwe nummers. Maar hoe vond je het? Hoe heb je de jongen ervaren? Ja, hoe voest je? Ik vond het mooi. Ja, als Ja, absoluut. Ik wil er een hele weer kwijt. Dat is verschrikkelijk. Verdorie. Ja, nu dan. Oké. Oh. Nee, maar ik vond het leuk. Ik vond het echt te gek. Ik Volle vond zaal. om hij zo lang gewoon wel lekker op het podium te staan, Ja, zag was. van de En wat een meisje, Ja, dat is toch Ja, wel. te gek, ja. Ja, En Nakje vol, hè, zaal. En nog even één dingetje, waar zit het niet voor? Waar kan dat, even in één of twee zinnen, waar zit het niet voor? Daar was geen drank, want dat maar zeggen. Ja, dit voor de vrije geest van de Friezen, die altijd weer een plak vinden. En ja, wij zitten nog. Ja, wij zitten. Je wist heel goed erbij. Ja. Die boeren altijd wel een plak vinden, Die punt. altijd weer een plak vinden. Punt. Punt. Ja, de vrije geest van de Friezen, daar zit het voor. Daar zit het voor. Ja, dat is het. Hey jongens, hartstikke bedankt. Ja, jij bedankt. Ja? En gaan we naar je feest staan.
over. Ja, wat vond je ervan? Ja, fantastisch. Ja, Ja. echt een leuke jongen. Ja, echt. En nou, ze dienen het goed, er heel veel reacties op. Oh, heel veel. Ja. Hey jongens, wij zullen zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet blauwtje omheen en via het net de chill te downloaden voor op die tablet of telefoon. En night slag. Hey.